Hallo iedereen en welkom bij weer een nieuwe part. En de laatste part van Alan Wake American Nightmare. Nightmare zou die wel een lingerie pakje aan hebben ofzo. We moeten alleen nog even de primary pipe securen. Oftewel we moeten daar naar binnen en dan kunnen we het licht aandoen. Daar komt het op neer. Maar we moeten eerst nog wel binnen geraken en dat kan gewoon niet, want de deur is dicht. Dus we moeten nog even kijken hoe we dat doen. Oh kijk, daar gaat de deur al open omdat hij er doorheen rent. Dank u wel. Heel vriendelijk. Oh, big dude. Dooie big dude. Voordat de rest komt, want er komt al wat aan vanaf links. Dat hoor je al. Kijk, dat zie je zelfs nu. Gauw het licht aandoen en ze lossen op. In 3, 2, 1. Pam! Dood. Dank u. En wat er nou gaat gebeuren weten we al. Het hek gaat dicht. Het busje komt er tegen aan. De Darkness pakt een pick-up op. Die pick-up gooit hij met enige gezwindigheid naar Alan Wake toe. Die schept een pilaar. Knalt het vervolgens tegen het hek aan en wij rennen door. Dan gaan we daarna stenen koppen. Dacht ik. Maar dat gebeurt deze keer niet. Dat hebben ze maar weggelaten. Er komt wel weer de auto aangevlogen en een hillbilly staat erachter. Dus dat is nieuw. Het slimste leek mij eerst even de Uzi voor die kleintjes. En volgens de Uzi helemaal vol in die big dude terechtkwam. Ook al staat er een hele klein naast mij. Van de kant voor big dude. Met zijn slijptol. En daar gaat hij dan. Hij doet een mooie breakdance move. Met dat hij doodvalt. We hebben nog 21 kogeltjes. Moet naar boven, maar ik zag nog even een manuscript page. Dus rennen we eerst daar nog naartoe. En ik zag er nog een ergens aan de rechterkant, maar die kon ik niet vinden. En daar lopen we nu zo heen. Dan krijgen we die container weer. Ook. Kijk, daar komt de container. Gezelligheid. Maar er is hier geen manuscript page. Ik had hem wel gezien, maar ik zag hem niet. En nu zag ik hem linksbovenin in de map. Dus rennen we daar zo naartoe. Maar eerst moeten we naar boven. De lichtjes gaan uit. En hier kwam een deur uit de bosjes. Een of andere pedo. Met een lange... Nou, laat maar. Die zin ga ik geen eens afmaken. Maar dat was een leuk schrikmomentje op zich. Hier hebben we een manuscript page op een fragiele doos. Die nou niet meer fragiel gaat zijn. Kijk. Ammo op. Oh, instant chest. Combat shotgun gaat niet lukken, want ik heb 38 van de 53. Ik hoorde een havik. Tenminste, zo klonk het. Was het niet, want dat was het geluid van alle bitches die eraan komen. Ik dacht van, ga ik gelijk naar dinges lopen, maar dat had de Darkness slim bedacht. Want hij had de deur dichtgegooid met een auto. Dus dat was nog wel een verrassing en ook wel een kutte, want ik denk snel rennen, maar die big dude, alles zit achter mij aan snel. Maar die big dude wordt een kleine dude. En een klein dude gaat snel dood. Het rare vond ik daaraan dat ze nog een keer splitsten trouwens. Want ze waren al klein en opeens waren ze weer groter, moest ik ze weer opnieuw splitsen. Dat was een beetje krom. Maar ondanks dat er nu nog van alles aankwam, volgens mij rennen we gewoon naar binnen. Snel. Dank u, dank u. Doen we de tv weer aan. Dat het gezellig is. Oh ja, en het leek anders dit, maar dat was het toch maar niet. Vandaar is Mr. Scratch weer. Fucking biatch. Zij gebruikt dat ding weer als speelgoed. Echt als speelgoed. Dat klein kind hele rond te draaien. Maar met dat ik er naartoe loop, wordt het al donker. En dan gebeurt er dit. Inderdaad, dus we gaan dat protecten. We gaan al die lui allemaal neerknallen. Wat nog best wel lastig wordt. Maar we overleven het wel. Ook maar tot nou en trouwens. Want ik ben echt bijna dood zometeen. Dit gaat nog goed. Maar zometeen niet meer. Want ik heb geen ammo meer. Dus ik moet eerst even ammo halen.
Want ik heb 0,0 ammo. Ja, 13 kogels. Maar toch. Oh ja, er kwam gelijk weer een dude aan met een pijp. Fuck af. Auw, in mijn rug. Mijn HP wordt al laag, zoals je ziet. Flashbang helpt er ook niet echt tegen. Dat hielp nog wel wat. Maar er komen belachelijk veel lui aan op zich. En zoveel HP had ik niet meer. Kijk, ja, dat bedoel ik. Het is een beetje gezellig. Maar ik overleef het wel. Ook nog maar net met die flashlight. En dat was het. Ze zijn allemaal dood. Dacht ik. Of kwamen er nog meer? Er kwamen er nog meer. En nog 2 kleintjes. En dat was het, want het licht ging weer aan. Dus dat is gefixt. Dus kunnen wij weer met lightning speed naar boven met de lift. Terwijl die eerst nog met lightning speed naar beneden mag. Ja, mooi. Mag ik naar boven? Dank u graag. Ginger, mens. Laat mij alsjeblieft naar boven. God, dank. Mooi. We've never met before. Ja, klopt. Maar toch weet jij het. Is dat niet heel knap? Oh, het is bloody fascinating. Ik sta weer op het hekje. Wat ik elke keer al doe. Springen we er overheen. Kijk, daar hebben we het. Nou, heel mooi. Alsjeblieft. Heb je 15 jaar bespaard. Mooi, eindelijk. Hoeven we niet alles nog een keer te doen. Yay! What does that mean? Dat ik alles schrijf wat ik maar wil en niet meer aan jou heb gedacht nadat ik verder ben, zeg maar? Oh, dat mag ook. Daar lijkt het inderdaad op. Een pragma nog wat is. I love mysteries. Je past bij het Scooby-Doo team. Met je mysteries, redhead. Ik kan zoals, hoe heet die ook alweer? Je hebt Wilma, dat is die nerd. En dan heb je die andere, ik weet niet meer hoe die heet. En dit is die rode. Zij is de kruising tussen beiden. Dus nerd en roodharig. Maar oké. En Ellen die vertelt daar nu dus van, maar dit mag je eigenlijk tegen niemand vertellen. En als je tegen ook maar 1 iemand vertelt, dan ontken ik alles. Daar komt het op neer. Wat hij hem net al heeft gezegd. Dat gaat hij nu zeggen, mag ook. En hij kijkt naar de camera in. Waarom weet ik niet, maar dat zal wel. Ja, jij know. Jij knauwt. Pick up the signal, pregnant out. En daar gaan we dan. He is armed with his own words, and when the time comes, they will be enough, or they will not. For now, he's content to let the currents take him toward the final confrontation. The final countdown. It's the final countdown. Sorry, dat was even een achtergrondmuziekje voor het wachten. Voor het laadscherm. Wat nog steeds bezig is, maar dat maakt niet uit. Daar zijn we. Oh kijk. Alle Ellen is slim geweest. Want hij is maar gelijk gaan parkeren bij het fucking powerhouse. The man has his share of weaknesses, perhaps more, but cowardice is not among them. Nee, Alan Wake is niet bang inderdaad. Hij had ook bang in een hoekje kunnen gaan zitten, maar hij gaat de confrontatie aan. Dat doet hij heel goed, dat is wel netjes. Maar daar hebben we heel Billy en ik ga wegrennen voor heel Billy. En ik ga ook langs die dude wegrennen, die gaat nu chargen als ik het goed heb en dan ren ik omheen. Want ik dodge hem en dan, kijk, zo mooi. Maar er komen nou heel veel luidjes aan, dat is heel gezellig. Hier word ik nog genakt. Maar die is wel dood. Het lichtje is op, helaas.
Nou, die kleintjes neer. De rest even burnen. Oeh, donders, donders, donders. Oh, fuck, nog één. Wegrennen. Een flare zou echt super chill zijn, of een fucking flare gun. Met een flare gun waren ze nu allemaal dood geweest, maar ik heb die niet kunnen vinden. Heel Billy komt ook dicht in de buurt. Kijk, een flare gun ammo kan ik wel vinden. In overvloed zelfs. Maar een flare gun zelf niet. Is ook niet echt nuttig. Wel kogels hebben, maar niet de gun. Daar heb ik vrij weinig aan. Oeh, donders, dat ging nog maar net goed. Even een soldier afpakken, dat gaat sneller. Hey, het licht gaat weer aan. Goddammit. Oh, donders. Iets te dichtbij. Dag. Grote meneer. En daar gaan we weer het stromen aan doen. Dat ding is nu dicht. Wat bij de spinnen weer open was. En wat de eerste keer brak het open. Maar nu is het weer gewoon dicht. Nou, en de stroom. We weten nu hoe het spelletje werkt. Het is alleen rechts. Dus ik hoef alleen de rechter aan te doen. En de stroom werkt. Is dat niet heel mooi? Klaar. Zo simpel. Zo simpel. Nou moeten we alleen nog wel even terugrennen. Naar het drive-in theater ding. En dan zijn we klaar. Maar we komen eerst nog een paar luidjes tegen. Wat fans. Fans die buiten het gebouw stonden. Die graag een handtekening willen van Alan Wake. En die gaan we nu allemaal een handtekening geven blijkbaar. Met een lichtgevende Uzi. Kijk eens, zo mooi slow motion. Prachtig. Het is ongekend mooi. Die slow motion. Checkpoint aantikken en wegrennen weer. Oh, donders. Normaal zou je echt keihard dood zijn trouwens. Van zoveel volt enzovoort. Zou je echt gewoon dood liggen daar te schudden en te doen. Bewusteloos voor sowieso een paar minuten. Maar nu niet. Het lichtje werkt niet. Checkpoint hebben we wel. Daar is een container, want hij heeft het geblokt. Niet dat ik er eigenlijk ook maar ooit langs liep, langs links. Ik liep altijd al langs rechts. Maar nou verplicht hij mij rechts langs te lopen. En eerst heeft hij nog even 2 grote vriendjes meegenomen. En daar zijn onze 2 grote vriendjes. Pak ondertussen even alle ammo op. Kijk, daar zijn we dan. Oh ja, en nog 2 kleintjes. 2 grote en 2 kleine vrienden. Is dat niet prachtig? Oh, dodge move. Oh, dat was een iets mindere dodge move. Sprayen. In 3, 2, 1. Die lui kunnen wel belachelijk veel hebben trouwens. Aan kogels dan bedoel ik. Maar ik neem aan dat jullie dat snappen. Zo, en we hebben nog wel geteld 11 kogels over. En ik ben redelijk aan het doodgaan en ik heb dus nog maar een paar kogels. Dus ik moet wel even overleven. Dat gaan we ook doen. Ik weet niet meer wat daar neerdondert. Volgens mij een auto. Ja, ik ontweek daar een auto. Dat was even die bitches killen. Voor mij heb ik nog wel kogels trouwens. Met een assault rifle. Ja, zat. Kijk aan. Laat allemaal burnen. Dan komt er nog een grenade duurt volgens mij. Of niet meer. Nee, het zal wel. Hij staat boven op projector building. Heel gezellig te zijn. En dan gaat het zeker niet. Zeker niet. Checkpoint. En naar de Dark Fountains. Eerst nog een bitch in onze rug. Oh ja, Manscript page eerst nog. Die ligt daar bij de tv. Focusing the beam. Bla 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 bla.
Daar hebben we een enemy uit de bosjes. Alweer zo'n pedo bear. Oh, kijk nog in. Daar is onze Dark Fountain. Gelijk gauw burnen. En dan gaat iedereen dus weg. Dat lost allemaal op. Dus nog eentje voordat hij hem wegslaat. Kijk eens, wat een goede timing. En zo moeten we dat bij alle 4 doen. Het zijn er nou 4 geworden. Dus gelijk burnen. Dat is de snelste manier. De makkelijkste manier. En dood zijn ze allemaal. Even ammo pakken. En helemaal naar achteren rennen nu. Of helemaal, maar gewoon naar achteren rennen. Burn, baby, burn. Disco Inferno. Eigenlijk Film Inferno. Filmfestival. Komt meer op neer. Want het was de bedoeling dat het filmfestival was trouwens hier. Met Alice haar film. Dus het was eigenlijk een filmfestival. Als je er goed over na gaat denken. Die dude beukt mij weer. Ik ben bijna dood. Dat was heel eng. Maar ik heb het wel op tijd gehaald. Belachelijk wit licht. Maar alles is wel weg. Dus we moeten de projector room binnen. Alles goed zetten volgens manuscript. En dan gaat Mr. Scratchy dood. En komen bij Alice. Dat is het plan. Maar hoe dat afloopt zien je volgens part. Nee, dat zou heel gemeen zijn voor die... Nou, het is 3 minuten. Nee, iets meer. 4. Voor die 4 minuten... Dan zou dat heel gemeen zijn. Maar... August, 2 keer draaien. 2 keer draaien. 1 keer draaien. 2 keer tikken. Ja, je dacht vast dat ik ging zeggen draaien. En film zoeken van Alice. En ik dacht eerst dat het bij projectoren was, maar dat was niet zo. Alice haar film is hier. En dan moeten we die in de projector stoppen. En die liep ik ook kat voorbij eerst. Dat is die andere projector namelijk. Hier zit een band in. We moeten die rechte band hebben. Daar. Place film reel. En dan begint het gedonder. We gaan naar het raam kijken. Naar voren naar het doek. En dan krijgen we dit. Donker beeld. Oeh nee. Alala. Oh, come on, buddy. We krijgen een achievement zelfs. Daar hebben we het licht van de projector. Die fake Alan Wake Mr. Scratch staat trouwens ook op de achtergrond. Want hij heeft een pak aan. Alan had nooit echt een pak aan. Dat haatte hij zelfs. En daar hebben we de echte Alan Wake met houthakkersblouse. Dat is de echte Alan. Nee, dat is het dus niet. Dag, vuile Mr. Scratch, hoer. En Thomas Zane heeft dat zo gemaakt trouwens. Die heeft dat verneukt voor ons. Maar daar verwisselen wij van man in pak naar man met houthakkersblouse. En daar is Alice. Het is allemaal gefilmd dit. En het is wel mooi gefilmd, maar op één ding na. En dat zie je zo links onderin. Zij heeft een hele rode gloed. Helemaal links van haar en ook Ellen als die als haar hand. Als Ellen zijn hand om haar heen legt. Dat komt zo. Dan is dat ook helemaal rood verlicht. Klopt niet helemaal. Als een beetje fout belicht en fout in de video gezet. Maar dat zul je zo zien. Ze zijn in ieder geval weer bij elkaar. Envelop. Dat wel. Kijk maar ook maar bij links bij haar benen. Is helemaal rood gloeiend. Dat klopt niet helemaal. En dit is het vuile verneukte. Or merely a dream, a memory or a glimpse of what is to come. Het heet American Nightmare. Als je dat opvalt is het een nachtmerrie waar hij nou in zat. En is het dus nog steeds een fucking droom. En is het in another place, far, far away.
From Night Springs. En dat, ik haat dat echt, jongen, kut reclame stuk van Night Springs. Maar het kan dus nog steeds zo zijn dat er een Alan Wake 2 komt, omdat dit dus een fucking droom was. Ze hebben helemaal van niks gespeeld, ook elke keer nog hetzelfde ding. En dat is mijn mening er ook over. Ik vond het eigenlijk een slechte story, deze DLC. Het was op zich wel apart met Mr. Scratch en Time Loop, maar het is gewoon een beetje, ja, cheap eigenlijk. Het is niet goedkoop DLC. Ik vind 15 euro voor DLC maps van kort ook niet goedkoop, 15 euro voor 5 mapjes. Maar dit voor 2,5 uur gameplay vind ik dan helemaal belachelijk. Dus ja, dat vind ik eigenlijk wel slecht. Daarom was het nog wel leuk om te spelen, dat zeker wel. Ik hoop dat jullie heel erg hebben genoten van even een week. En ik zie jullie weer in een andere commentary. Laters.